De RTS/RPG game, formerly known as Settlers Champion of Anteria, is inmiddels uit. Hij heet Champions of Anteria en Steven en ik gaan het er eens even over hebben. So, get ready for action. Smashing fights? Check. Explosive magic? Check. Sneaky tactics? Chickaroony. Big boss end of level punch-ups? You can bet your spoiler alert daddy there is. So gird your shield, sharpen your blade, and buckle your swash for some epic battles. Anteria is waiting. And the champions are too. You know the castle, right? Well, it's just outside, you can't really miss him. Ja, het verhaal is bij sommigen van jullie misschien inmiddels wel bekend. Deze game, afkomstig van Blue Byte, uitgegeven door Ubisoft, zou een tijd geleden eigenlijk nog uitgebracht worden als Settlers Champions of Anteria. Een vervolgdeel op de welbekende Settlers-reeks. Ja. Maar tijdens de beta die een hele tijd geleden gaande was, kwam dusdanig veel kritiek vanuit de community dat Ubisoft zoiets had van, weet je wat, fuck deze shit, scrappen, terug naar de tekentafel, we gooien het over een andere boeg en we maken er een nieuwe titel van. En dus hebben ze uiteindelijk het hele Settlers gebeuren achterwege gelaten. Nog wel een aantal dingen uit de welbekende Settlers reeks toegepast in deze game. Maar ja, hij is dus uiteindelijk een paar weken geleden uitgekomen onder de naam Champions of Anteria. Ja, en je zei al, het is RPG / ja, ook een beetje strategy, RTS, building. Ja, en echt helemaal real-time is het niet, want je hebt de mogelijkheid om tijdens de combat ook te pauzeren, zodat je rustig je moves kunt plannen. Ja, dus het is inderdaad niet echt real-time, want normaal gesproken heb je niet de keuze om de tijd stil te zetten. En dat heb je met die pauzeoptie wel. De game is er ook wel op gericht, zeg maar, dat je dat doet, want anders kost het je wel heel veel extra resources om alles en iedereen levende te houden. Ja. En ja, die combinatie van RTS en RPG, dat betekent wel dat beide elementen niet extreem de diepte ingaan. Dus het is een RPG light en een RTS light. Met wat Settlers base build erbij. Ja, je resources en building zit er ook bij. Maar het is de combinatie van die elementen die het interessant maakt. Niet de diepgang die in de individuele elementen te vinden is. Maar ik vind het wel een hele toffe mix. Want aan de ene kant is het een beetje een Warcraft-achtige game. Waarbij je gewoon met heroes rondloopt en de RPG-kant van de game ervaart. Ik ben wel ook precies het type strategy gamer die deze mate van diepgang kan waarderen. Als je waarschijnlijk echt een diehard RTS strategy gamer bent, dan zal dit misschien gewoon te simpel aanvoelen. Ja, maar voor mij is dat juist wel relaxed. Nou, voor mij was het net iets te oppervlakkig. Ik had iets meer diepgang gewild, iets meer complexiteit. Complexiteit die je wel in een bepaalde mate terugvindt in de wijze waarin je bijvoorbeeld de strijd aangaat met tegenstanders. Door het hele rock, paper, scissors-achtige gedeelte. Ja. Er zijn meerdere elementen. 5 stuks. Ja, lightning, wat is het? Earth, water, vuur en metal. Ja. Of nature. Nature is dat in plaats van earth en metal. En dan krijg je dus een soort van cirkeltje. Oké, het ene element werkt weer beter tegen het andere element. Je doet dan iets van 33% meer damage. En het andere is weer zwakker dan, weet je wel. Het is een beetje het zit ook wel logisch in elkaar. Het is niet heel moeilijk uit te vogelen, want elektriciteit doet natuurlijk meer damage op water, omdat dat geleidt. Water doet meer damage op vuur, et cetera, et cetera. En zo zit er gewoon een heel logische volgorde in. En heb jij de heroes waar je mee op stap gaat die elementen gebruiken? 3 states die je kunt kiezen. Er zijn 3 van de heroes. 5 waarmee je op stap gaat. Dus je maakt een selectie van wie je tof vindt. En je kan steeds ook 2 gebruiken. Dus je kan ook kiezen. Je komt nooit te staan voor een gevecht waar je altijd in het nadeel bent qua element. Nee. Je hebt altijd de flexibiliteit om er 2 te gebruiken. En het is niet super diepgaand, maar dit is voor mij echt zo'n game. Sowieso qua vormgeving is het heel comic-y en daarmee is ook natuurlijk de vergelijking... Fable-y? Ja, maar het gaat ook natuurlijk daarmee een beetje richting de Blizzard games. Warcraft, zeker. Ja, het is allemaal heel een beetje cartoony geproportioneerd, de characters.
Maar ja, dat werkt wel heel goed. Ze doen dan wel ook een beetje een komisch stijltje. En dat is inderdaad een beetje Fable. Dat ze de hak nemen op de verhaalvoering. En dat ze daar grapjes maken over de standaard sprookjes, et cetera, et cetera. Vond ik niet per se super clever. Maar ik vind de hele vormgeving wel heel tof. En het is natuurlijk een redelijk bescheiden game qua vereisten. En hoe het grafisch in elkaar steekt. Maar ik vind het een hele leuke game om te zien. Het heeft echt een hele eigen stijl. En het is voor mij echt zo'n game dat je lekker achter de PC zit. En dan mis ik dus ook niet dat het heel extreem de diepte in gaat. Omdat je hebt een heleboel dingen die je bezighouden. Of het nou die strategy elementen zijn of de RPG elementen. En in combinatie met het er zo leuk uitziet. Het is zo'n game waar je gewoon lekker zit te klikken. Dit is voor mij echt gewoon zo'n een beetje zo'n entertaining PC-game waar je gewoon zit en... Dat is enerzijds wel zo, maar anderzijds zijn er toch ook wel een aantal dingen die me een beetje tegen de borst stuiten. Ik bedoel, lekker klikken is leuk en aardig, maar als de pathfinding bijvoorbeeld niet je van het is, hè, want ik heb regelmatig... Dat is technisch het grootste mankement. Ja, weet je wel, dat ik gewoon bijvoorbeeld mijn 3 characters een langere afstand wil laten overbruggen. Dat kan ik doen door bijvoorbeeld ook op een bepaald punt op de minimap te klikken. Ja, nee, maar dan blijven ze bijvoorbeeld hangen achter bepaalde gebouwtjes of voertuigjes, weet je wel, hooibalen en dat soort dingen. En dan moet je daar weer even terug naartoe gaan, zodat je je 3 characters weer bij elkaar krijgt. Klopt. Dat zijn van die rare dingen. Vijanden die ook rare trajecten aflopen om jou proberen te pakken. Een beetje rare dingen. Ja, een raar ding. Want verder is er niet heel veel mis met de game technisch. Oké, technisch niet, nee. Nee, maar dat is eigenlijk een beetje het grootste mankement. En het is irritant, maar daar is nog wel omheen te werken. Er zit ook een optie in om meerdere handelingen of meerdere skills achter elkaar te selecteren. Maar daar ben ik niet heel erg uitgekomen. Dus... Het werkt ook niet altijd even goed. Ik weet niet of dat een technisch mankementje is of dat sommige skills of speciale moves een andere benadering vergen. Het was of niet heel erg dergelijks. duidelijk in ieder geval. Ook niet verder een probleem, want je kan gewoon iedere keer kiezen wat je wil doen en dat blijven herhalen. En zo speel je normaal gesproken ook dit soort games, dus dat is prima. Maar verder vond ik er technisch, wat ik zeg, die paar mankementjes of die paar kritiekpunten versus hoe tof ik alles eruit vind zien en hoe relax je gewoon lekker achter de PC die RPG-kant aan het spelen bent, die strategy-kant aan het spelen bent. Dat hield het voor mij wel overeind. Ja, ik vond het een beetje op een gegeven moment in herhaling vallen na zoveel uur spelen. Je hebt dus echt een beetje gesegmenteerde onderdelen die een geheel vormen. Je hebt dus het basebuilding, waarbij je dus in jouw gebied, je moet gewoon steeds nieuwe gebieden veroveren. Met steeds weer andere tegenstanders in andere omgevingen. Je hebt dan in jouw homebase, als het ware, in jouw village, kun je steeds gebouwtjes bij plaatsen die niet heel erg een eigen smoel hebben. Maar in het ene gebouw produceer je hout, andere weer metal. En daarmee kun je dus ook weer jouw character verder upgraden. Dat werd op een gegeven moment een beetje eentonig en een soort van chore als het ware. Ik vond het niet leuk genoeg om me daarmee steeds bezig te blijven houden om mijn character te upgraden. Dat doe ik dan liever, en dat kan ook wel deels, middels de battles die je aangaat. Maar ook dat werd op een gegeven moment een beetje te veel in herhaling van zetten. Wat dat betreft miste ik toch de diepgang in alle facetten van de game. Want ik wil als RPG/RTS-speler wil ik nou eenmaal meer mogelijkheden hebben om mijn character uit te breiden. En om speciale moves ook verder te kunnen upgraden. En er is een skill tree, maar die heeft wel wat vertakkingjes, maar het is me te karig. Ja, daar kan ik wel in komen. Nou, dan ben ik blij om dat te horen. Ja, vooral het RPG-deel. Bij de strategy-kant mis ik dat niet, maar dat komt omdat ik daar gewoon het juist wel kan waarderen dat het niet extreem de diepte in gaat. RPG-kant had inderdaad wat dieper gekund. Wat ik eigenlijk het grootste struikelblok vind, is de prijs. Gaat deze full price over de toonbank? Nee, dat niet. Maar het is toch wel een kleine €30 voor ik hem bijvoorbeeld in Steam. Want we hadden Uplay codes gekregen om te testen. Maar hij staat ook gewoon in Steam. 29 nog wat. Mm-hmm. Dat vind ik toch nog wel
Ja, ik vind het is niet gek hoor, want die 29 of die 20 tot 40 euro eigenlijk, om het even breed te trekken, die zie je wel echt heel erg opkomen als prijsklasse, zeg maar. Maar ik vind het wel duur. Ja, ik vind het altijd een beetje moeilijk te bepalen. Het is op zich wel een game waar je flink wat uren in kunt steken. En ja, als je dan het aantal speeluren afzet tegen de prijs, dan zou je denken van, nou ja, is goed te doen. Maar dan verwacht je wel wat meer lagen tijdens het spelen. En die ontbreken toch een beetje. En in dat opzicht kan ik wel begrijpen dat je een eurotje of 30 wat aan de hoge kant vindt. Ja, ik vind het geen dealbreaker per se. Want het is een leuke game. Het is niet legendarisch, maar het is gewoon een leuke game. En de belangrijkste punten om gewoon naast elkaar te zetten, zodat je jezelf kan afvragen, is dit voor jou, is het doet verschillende dingen. Het doet het allemaal leuk, maar het gaat nergens de diepte in. En er zit dan toch het prijskaartje van 30 euro aan. Maar tegelijkertijd, weet je, de Warcraft-achtige games, die zijn er niet in overvloed. Nee, dat is waar. Ik vind de combinatie, ik vind het geen gekke spagaat, zeg maar, RTS en RPG. Ik vind die twee elementen leuk samenkomen. Met dus, voor de laatste keer dat ik het zal zeggen, de kanttekening dat het nergens de diepte in gaat. Maar ja, weet je, het is een leuke game. Ja. Dat is een beetje, daardoor is het zo moeilijk om te zeggen van, het is een echte aanrader of een afrader. Want het is leuk en het zit allemaal net een beetje op de rand van, is het de moeite waard voor jou? Ja, prijs en wel of niet de diepte in. Ja, dan wil ik nog graag afsluiten met het gegeven dat Champions of Anteria nergens echt de diepte in gaat. En dat is wel een beetje jammer.